Op dit plein, de Grote Markt in Venray, staat een kerstboom. Het bovenste deel van deze boom is verlicht. In het onderste deel kunnen Venraynaren zelf hun kerstwensen, gedichten, knutselstukjes en andere versieringen ophangen. Vele bezoekers waren aanwezig op deze eerste editie van Kerstboom in het Licht. En dat ondanks de regen. Kinderen van basisschool De Hommel hadden tekeningetjes gemaakt en kerstwensen in de boom gehangen. Wat is jouw kerstwens van dit jaar? Ik hoop dat iedereen heel lang kan leven. En waarom hoop je dat? Dan zijn we heel erg gelukkig. Wat is jouw kerstwens van dit jaar? Ik hoop dat mijn familie en mijn vrienden nog lang gaan leven. En waarom vind je vrienden en familie zo belangrijk? Nou, omdat die wel iets voor je betekenen. En hun zijn er ook altijd wel voor je. En wat vind jij heel mooi aan papa en mama? Nou, dat ze ook heel aardig zijn voor ons. Heb jij ook een kerstwens dit jaar? Kun je het laten zien? Het digibord mee naar huis nemen. Heb jij een eigen digibord? Nee. Wat is jouw kerstwens van dit jaar? Dat iedereen heel erg blij is. Waarom is dat jouw kerstwens? Omdat het is zonde als iedereen maar boos blijft. De officiële ingebruikname van de kerstboom werd verricht door deken Smeets. En daarna liet de jongste misdienaar met 1 druk op de knop alle kerstlichtjes branden. En natuurlijk was een kerstboom zonder licht, was een kerstboom zonder de inzegening door onze deken. Laat het licht van deze kerstboom stralen over ons, zoals het licht van de liefde van u over ons komt en iedere mens wil verlichten. Laat ons groeien in de liefde van Christus, zodat we elke dag opnieuw tot een licht voor elkaar kunnen zijn. Maak ons mensen die in uw licht leven, die de geboorte van uw Zoon vieren, die het leven met elkaar delen, die elkaar goedgezind zijn en blijven, vandaag en alle dagen. Probeer eerst die maar eens. Jee, goed zo. Het thema vrede kwam ook heel vaak ter sprake. Naast een goede gezondheid voor iedereen, een hele hoop verdraagzaamheid. Dat iedereen dat we met z'n allen door 1 deur kunnen. En dat we met z'n allen in dit land kunnen leven. Dat is eigenlijk mijn grootste wens. Wat is jouw kerstwens dit jaar? Dat er vrede op de wereld is. En waarom vind je dat belangrijk? Omdat het gewoon heel erg is dat mensen vermoord worden door terroristen. Ja, een beetje afgezaagd. Dat alles vrede zal zijn met wat er allemaal in de wereld gebeurt. Waarom vind je dat belangrijk? Nou, dat lijkt me duidelijk. Dat is voor iedereen belangrijk. Maar het lukt niet altijd. Ja, eigenlijk wat mijn voorganger ook al zei. Hè? Zorg maar eens dat iedereen over hetzelfde bezig is en zorg dat er geen oorlog meer is. We worden overstelpt nou natuurlijk met een kleine volksverhuizing door dat soort onvrede. Letterlijk dan onvrede. Ja. En dat zou anders moeten zijn, maar dat schijnt toch weer met de macht en het geld. Die bepalen dan uiteindelijk door een kleine club wat er gaat gebeuren. De massa wil eigenlijk liefst gewoon lekker leven, geen zorgen of zo min mogelijk zorgen. En met elkaar door 1 deur kunnen. Veel heil en zegen voor iedereen. En vooral iedereen bedoel ik ook wat er momenteel in de wereld gebeurt. Dat eens een keer stopt. En dat we echt dat woord vrede op aarde eens een keer mogen gebruiken of kunnen gebruiken. En ik vind vandaag is het weer een heerlijke dag. De kerststal staat er weer. We hebben erg hard moeten klooien om
om die kerststal er weer neer te kunnen zetten. Maar het staat er, het brandt allemaal, het gaat weer beginnen. Wat betekent kerst eigenlijk voor jou? Heeft kerst voor jou iets speciaals? Ja, jij zegt kerst, maar er hoort nog iets achter, kerstmis. Waar het om draait is van, geloof je nog ergens in en heb je nog hoop ergens in? En dat is het hele eieren eten. En als je dat samen kunt maken tot één geheel, dan denk ik dat je een best aardig leven hebt. Tussen alle fijne wensen en gedichtjes waren ook aangrijpende verhalen, zoals dit. Wat staat er op jullie kerstwens? Ik heb een kerstwens gemaakt met het gezin van Corrie en Dieter. Kijk, een kerstwens doen is iets heel bijzonders. Het is iets wat je wilt met heel je hart. Maar wat als je wens niet uit kan komen? Dan rest je alleen ervan te dromen. 2 sterren aan de hemel die we nooit vergeten. Erwin en Daisy is hoe zij heten. Wat zullen jullie trots zijn op papa en mam samen, die de strijd voor jullie overnamen. MetaKids staat centraal in hun leven, waarmee zij een ander een mooi leven kunnen geven. We vinden het zo bijzonder wat jullie doen. Corrie en Dieter, een dikke zoen. Hele fijne kerstdagen van ons allemaal. Heel veel engelen. Het hele veld werd verlicht. De hemels genoten zichtbaar. Zeker toen de hele engelenkoor ogen is sprak. Waarom vind je het belangrijk om dit te wensen? Ja, ik vond het inderdaad heel lastig. Je staat natuurlijk gewoon veel stil bij Erwin en Daisy die ze zijn verloren. En ja, het is gewoon iets wat in het dagelijks leven natuurlijk voor Corrie en Dieter blijft spelen. En ja, nou gewoon even laten merken ook dat we met deze dagen aan ze denken. En, ja. Wat is er dan gebeurd met Erwin en Daisy? Erwin en Daisy zijn ten gevolge van een stofwisselingsziekte overleden. En ja, nou proberen zij ook door MetaKids gewoon geld voor onderzoek in te zamelen. Om eigenlijk ook gewoon voor te zorgen dat dit een ander niet, hopelijk gewoon niet hoeft te overkomen. Dat je je kinderen net op zo'n manier kunt verliezen. Ja. Wat vind je ervan dat je zo'n wens krijgt? Zegt u? Wat vind je ervan dat je zo'n mooie wens krijgt? Vind ik geweldig. Ja, dat doet eindelijk goed. Met zo'n dagen. Ja, we 2 zijn alleen. We hebben geen kinderen meer, ze zijn allebei verloren. Deze is 18 geworden, mijn zoon is 32 geworden. Ja, en dan is het toch heel moeilijk dan. Met zo'n dagen. En dan, ja, ik vind het heel fijn dat zij dat doet. Ja. Hebben jullie veel steun aan elkaar? Jawel, komt vaak bij ons, zij ook. Dat is Liesje. Want wat zijn jullie dan van elkaar eigenlijk? Dat zijn kennissen. Ja, ze is vroeger met Erwin veel opgetrokken. Ja, was de begeleidster, zeg maar. Ja. En zo is dat gegroeid. Ja. En wat mis je eigenlijk aan Erwin en Daisy? Ja, alles. Die stilte thuis. Ja, daar kan je niet tegen. Dan loop ik altijd weg. Ja, die waren altijd aanwezig, die 2. Ja. En ja, dat is er niet meer. Die deur gaat niet meer open, blijft altijd dicht. En de andere mensen zitten allemaal, met kinderen en alles. Dat doet een auto pijn, ja. Ja. Het is een leegte. Ja, klopt. Ja. En heb je die niet kunnen vervangen, maar heb je steun? Ja, wel, wat Patricia al zei, we doen veel voor MetaKids. We onderzoeken naar stofwisselingsziekten. Wel in Nederland werden 800 kinderen per jaar geboren met een stofwisselingsziekte. En van de 3 zijn 2 die vroegtijdig overlijden. Want dat is geen medicijn. Dat vind ik verschrikkelijk, dat dat niks is. Ja, dat is heel erg zoiets. We dachten dat we gezonde kinderen hadden. Nee, ik heb begonnen met 2000 met Erwin is gevallen met de scooter. En zo is dat allemaal gelopen. En dan mijn dochter kwam ook een keer naar huis. Heel slecht lopen, alles, en wisten het niet. Ze zijn we naar Nijmegen gegaan en dan kwam het allemaal uit. Metachromatische leukodystrophy noemen ze dat. Ja, dan kwam dat stofwisseling, overerfelijk. Ik ben drager, mijn vrouw is drager. Ja, dat wisten wij niet. Ja. En was het snel gegaan? Met mijn dochter 7 weken. Is overleden, stamceltransplantatie gehad. Maar alles is misgegaan. Bij Erwin ging in het begin alles goed. Patrice weet dat ook wel, dan kreeg je een keer kanker bij. Daar is hij dan overleden. Niet aan die stofwisselingsziekte. Hij was stabiel. Ja. Dat was ons leven, zeg maar. Ja. Met wie vier jij kerst? Met mijn man, met mijn dochter, met mijn ouders, met mijn schoonouders. Ja. Dus, ja,
is dat ook is toch allemaal wel gek. Het is een heel dubbel gevoel inderdaad. Je ziet elkaar, je bent bij elkaar en je weet gewoon wat er is weggevallen in een ander gezin. En je probeert veel met elkaar te doen inderdaad, maar het zal voor hun nooit een vervanging zijn. Nee. Wat vond jij zo speciaal aan Erwin? En wat vind je zo speciaal aan Erwin? Zijn karakter, hoe dat, wat het in alles eigenlijk doordrong. Ook al heeft hij zijn mindere dagen gehad. Het bleef altijd een Erwin, altijd zijn trekjes, zijn bijzondere dingen, dat hij toch aan het lachen maakt. En ook al heeft hij een hele slechte dag, dat hij zich er toch doorheen weet te slaan. Ik denk, gewoon, een ontzettend sterke man met echt zijn eigenaardigheid, die gewoon echt Erwin. Ja. Dat is een kracht. Ja, echt. Ja. En wat mis je het meeste? Het zijn ook allemaal die kleine maniertjes inderdaad. Plezier wat hij bracht, zijn lach. Dus, dat was echt typerend voor hem inderdaad. Ja, echt kleine dingetjes inderdaad. Dus respect voor elkaar, respect voor je geloof, respect voor je geaardheid of wat dan ook. En daar stond Nederland, jarenlang was Nederland daar beroemd om. En nou lijkt Nederland een beetje af te kalven naar heel erg rechts. En ik vind dat jammer, ik vind dat gewoon gemist. Ja, dat is niet Nederland, niet mijn Nederland, laat ik het zo zeggen. Kernwaarden raak je kwijt. Ja, de kernwaarden raak je kwijt. De basis waar de samenleving jarenlang op gestoeld was, die raken we gewoon kwijt. En dat vind ik jammer. Ja, veel sneeuw in ieder geval met Kerstmis. Sneeuw, echt. We gaan dadelijk op vakantie, maar we hebben nog geen drupje sneeuw. Met Kerstmis gaan we op vakantie in Oostenrijk, maar er ligt nog geen sneeuw. Dus dat is de wens. Maar we hebben ook gewoon normaal, als altijd, natuurlijk. Dat is wat je altijd hebt als wens, hè. Ja. Waarom zijn sneeuw en gezondheid zo'n belangrijke dingen om te wensen? Nou, sneeuw omdat we nu op vakantie gaan. Dus op een gegeven moment gaan we op wintersport. Maar aan de gezondheid, dat is een logisch iets, hè. Normaal. Dus, Maar schort het nog aan de gezondheid dan, of niet? Nee, helemaal niet. Gelukkig niet. Maar we willen het graag zo houden. Hè? En we horen nog wel eens andere dingen, hè? Dat vind ik wel. Je hoort nog links en rechts mensen die ziek zijn. In persoonlijke kringen? Ja, dichterbij. Jong, maakt niet uit, oud en jong. Ja. En dat valt wel op. Ja. Dus vooral met borstkanker hoor je heel vaak, bij ons ook met mijn collega's. En vaak hele jongeren, beneden de 50 in plaats van boven de 50. En dat tikt wel aan. Ik heb een collega die is pas 42 jaar en de dokter kan niet zeggen of die Kerstmis nog mag beleven. Dus ja. En wat doet dat met jou? Ja, dat is best, het komt best dicht. Best hard vind ik het voor haar. Ik had haar meer tijd gegund als nu. Ja. Dat doet wel wat hoor. Echt wel, ja. En met wie vieren jullie kerst? Met vrienden. Al 26 jaar gaan we naar Oostenrijk. En dan gaan we met vrienden, zitten we daar met twee gezinnen in een appartement. Nou gezinnen, we zijn nou met z'n tweeën, maar vroeger met de kinderen. En dat doen we al jaren, ja. Dus wel leuk. Ja. En wat betekenen vrienden voor jullie? Die vrienden? Nou, hij is de beste vriend, of beste, maar in ieder geval een grote vriend van mij. Dus dat is dan wel leuk altijd, om dan met Kerstmis zo te gaan. Dus, ik gegroeid zo, hè. Eerst gingen we met z'n tweeën en toen later kwamen hun erbij en zo is het eigenlijk gegroeid. En wat maakt hun zo speciaal? Wat maakt hun speciaal? Nou ja,
Nou, dat zou ik niet kunnen zeggen, maar ja, het is zo gegroeid. En omdat we vaak met de Kerstmis en zo altijd toch bij elkaar zijn, dan is dat wel leuk. Ja. Dat is een moeilijke vraag ook wel, hoor. Ja. Kijk, familie is wel speciaal, vind ik altijd. Vrienden ook, maar toch, familie is toch specialer. Ja. Waarom? Ja, daar ben je mee opgegroeid, hè. Ja. Dus, ik merk het ook in het dagelijks leven. Als je familie is, toch iets meer band als collega's. Ja. Het zijn natuurlijk uitzonderingen, maar familie zit je echt vast aan elkaar. De collega's kun je een keer zeggen van nou niet, even niet. Toch het nestje. Ja. Precies. Valt op. She's on the dairy, waiting for Mary, and not for money, butter and honey. Past 3 o'clock, and the cold frosty morning, past 3 o'clock, good morrow masters all. Ja, ik heb zoveel wensen, maar vrede en geluk en liefde en lief zijn voor elkaar. En waarom? Waarom? Omdat het zo belangrijk is, hè? Je hebt elkaar nodig. Alleen ben je maar zo alleen. En er zijn al zoveel mensen die het zo moeilijk hebben. Dus als je lief bent voor elkaar en een beetje voor elkaar wilt zorgen. Ja, dat zou wel heel mooi zijn, toch? Ja. En vind je dat het te weinig gebeurt? Nee, dat wil ik niet zeggen, te weinig. Maar het kan meer. Het kan meer, denk ik. En waarom vindt u dat zo belangrijk? Ja, waarom vind ik dat zo belangrijk? Dat geeft je een goed gevoel. Daar worden mensen gelukkig en blij van. En ik hou er wel van ook om mensen gelukkig te maken. Hè? Als je goed bent voor elkaar, dan wordt het leven toch een stukje gemakkelijker. En wie specifiek maakt jou gelukkig? Wie? Niet wie. Nee. Of wat? Nee, ik denk dat je het geluk ook wel in jezelf moet zoeken. Maar als je goed bent voor elkaar, dan word je daar iets gelukkiger van. Ja. Maar gewoon naar iedereen? Ja, dat geldt voor iedereen, denk ik. Ja. En denk je aan iemand met kerst? Ja, ik denk zeker aan iemand met kerst. Iemand die we heel erg missen. De vader van mijn jongste zoon bijvoorbeeld. Die is, een aantal jaren geleden is die heel plotseling overleden. En alle andere mensen die je mist. Ik denk veel aan mensen die er dan niet meer zijn. Maar ook aan de mooie dingen. Ja. En wat mis je aan de vader van jouw jongste zoon? Dat hij er niet meer is. Gewoon dat hij er niet meer is. Missen is eraan denken als er iemand niet meer is. En wat doe je dan als je hem mist? Dan denk ik aan de mooie dingen, aan de mooie herinneringen. En dan vraag ik wel eens of dat hij een beetje op ons wil letten. Een beetje naar ons wil kijken. En dat voel ik dan ook wel. Maar dat is heel persoonlijk natuurlijk. Ja. Even laten zien. Hou hem eens vast, Mai. Wat pak jij? Voorlezen. We hebben 2 kerstwens. We hebben er 2. Eentje voor de stichting Help in de Handen en eentje van India zelf. Die is van ons, volgens mij. Ik kan niet eens meer lezen. Wacht. Is dat in Engels, hè? Nee, dan moet even in Nederlands. Staat er niet in Engels? Wel. Die wel. Dat is het. Help in de Handen. Venray wenst dat alle kinderen van de hele wereld een veilig thuis mogen hebben. Dat is onze kerstwens. En zijn jullie zelf ook van Helpende Hand? Wij zijn van Helpende Handen, ja.
Dus jullie vinden ook dat ieder kind een thuis moet hebben? Dat vinden wij zeker, ja. Zeker. En ook zeker in deze tijd, hè. Met alle vluchtelingen. Hopelijk krijgen alle kinderen een mooi plekje. Hè? Want mag geen kind meemaken wat er nu gebeurt. Ja. Dat is ons wens. Ja. Maar het gebeurt wel. Het gebeurt wel, ja. Dus wij moeten nu ook wat gaan doen, hè. En wat, nu de kans. En wat doe je dan? Te gaan delen, hè. Ja, dus ik hoop dat er in Venray ook gauw wat vluchtelingen mogen komen. En dan kunnen wij misschien een handje helpen. Zeker. Dat zou goed zijn, ja. En waarom is een thuis zo belangrijk? Ja, nou, voor mijzelf is thuis al belangrijk. En wij hebben samen zo'n fijn thuis voor onze kinderen gehad. De kinderen zijn weg inmiddels. En wij weten van India, van onze kinderen, wij weten van India dat heel veel kinderen daar en ook volwassenen geen thuis hebben. En wij zien, als ze dan bij papa Steven in het project zijn en ze hebben daar een thuis, dan zeggen ze niet meneer Steven of Steven, nee, dan zeggen ze papa. En dat is, niet, dat is puur omdat ze dan een papa hebben. Voor ons klinkt het wat vreemd als kinderen dat zeggen het eigen papa niet is, maar toch. Dus vandaar dat wij een thuis heel belangrijk vinden. En daar willen we ook graag die mooie foto's, die wensen ophangen in de boom. En hoe kijken jullie terug op 2015? Ja, dat is... Nou, het is een jaar waar wel heel veel in gebeurd is, hè? Mag je wel zeggen. Als je kijkt al die Als je kijkt nou, hoe de hele wereld in beweging is en hoe alles aan het verschuiven is of zo. En wat moeten wij? Moeten er iets mee, denk ik, hè? Als wij niet delen, dan komen ze het halen. Dat zouden wij ook doen. Als het hier zo zou zijn, als hier oorlog zou zijn. Dan zouden wij ook gaan vluchten. En graag opgevangen willen worden. We hebben met z'n allen zoveel dat we best kunnen delen, hoor. Toch? Waarom raakt het jullie zo? Natuurlijk. Ieder mens heeft het nodig, hè, om een thuis te hebben. Waarom is het zo op veel plekken in de wereld? En waarom hebben wij het hier zo goed? Het is niet eerlijk, hè? Niet eerlijk. Nee, we zijn allemaal mensen op dezelfde wereld, dezelfde aarde. Dus samen delen, dat is onze wens. Ja. En hoe zouden jullie een thuis omschrijven? Een veilige plek waar je jezelf mag zijn. Waar je kunt ontwikkelen, waar je kunt leren, ja, waar je voeding krijgt, omhulling. Als je verdriet hebt dat er iemand knuffelt of aandacht voor je heeft. Ja. Als trio klok en de goldversteen woning, als trio klok, good morning masters all. One is a baby, gentle as may be, son of the eternal Father, so eternal. Als trio klok. U heeft gekeken naar Kerstboom in het Licht. Dank aan iedereen die zijn of haar persoonlijke verhaal met ons en ook met u thuis deelde. En ook dank aan iedereen die zich heeft ingezet om deze eerste editie mogelijk te maken. Zalig kerstfeest!